Lemmer is in de band van de huldiging van Olympisch kampioen Epke Zonderland. De kampioen in de Grutte A-klasse van de IFKS, die kan pas morgen huldigen worden. Goeiedag en welkom bij het Scootjesjournaal. Ja, er zit dus nog spanning in de finale van de IFKS in de Grutte A-klasse. Dat kan je dadelijk zien in het wedstrijdverslag. Ja, het scootje van de dag, dat is de goede verwachting, of het scootje van Sleert. Ja, en ze zien dat wel verzinnen vonden wij na het knappen van de mers van deze week. Skipper Walter de Vries is er en ik, skipper Henk Rechts van de Utentu zit aan tafel. Vanzelfs Klaas Jansma is er en Elke Lok, die maken weer het verslag van Joet. Ja, Elke, de spanning zit er al nog in dus, wie dat bij de start ik al direct zag. Ja, dat wie bij de start direct zei, maar er wie maar één man die het zwaar koer dat het Joert goed wezen zou. En dat wie Jelle Talsma, maar die moest zwaar dat er een paar plakken var Tony Brundel wezen zou. Want dan weer Tony Brundel nog net kampioen. En daar hebben we natuurlijk alle belang bij. Nou, een heel iets roetje alle jaren. Gewoon van de ene kant bij de Walwij, nee, de polderdikta, dan heel wij en dan weer waarom. Nou, verder weer de niks te zien. Wij zorgen, nee, hoe die man in de start al hier zitten. Jelle Talsma die komt aardig terug. En die komt onderin een beetje. Had Sibo Siesling daarachter. En er zit Tony Brundel wat onder. En er zit de goede verwachting tussen. Maar no show hem. Henk Rechts en Jimsjo Gele Tadema. En die draaien. Want die komen hoe stuurbord op de start. En die komen er net tussen. Hey, hoe komt dat al? Draait Henk Rechts daar net aan de rechterkant? Of had Jester Marm net gauw nog aanroepen? Zo rijdt ze elkaar even, zitten even in de ties en zitten er onder. Alleen Henk Rechts komt wel wat onder, ziet een meter wij. En de Jester Madders die maakt maar ziekje dat ze een plakje krijgen. Maar dit is de man die de goede start hier. Die shot even om hem heen, draait dan en weet dat er heel goed zit. En dat is Jelle Talsma op wij naar de heegste tonnen. En jij hebt de ridder als eerste geen enkel probleem had er. En daarachteraan daar zitten de Slettemers. Die komen helemaal goed terug. Komen bij die tonnen te lanen. En dan ben ze mooi op het tweede plakje. En dan zie je erachter Tony Brundel. En ja, die maakt ziekje. Is daar wel een gotje. Want hij komt door stuurboord vanzelf. Met Kees van der Kooi, die maakt ik ziekje. Zit daar wel een gotje. Zeker Heerskop, die gaat daar oorheen. Dan komt ziet de meter eraan. Daar zit Jeroen Vos. Hoe komen we daartussen? Want ja, eigenlijk hier ze volle vierder voortmaken. Nou, en dan krijg je een gegriem van je welste. Dat Tony Brundel in eerste instantie het slachtoffer van wordt. Maar ja, dat roepen ze. Ik oor haar zelfs over zelfs. Want als je stuurboord door die ton aankomen, dan worden problemen alleen maar grutter. Want de bakboordskippen die had geen mijlijn. Nou, dat wordt raast en dat wordt roppen. We zien hoe dat oud Nou, ze komen uiteindelijk alle jaren al om de tonnen heen. Maar echt goed gaat het net. Ze roppen wat op die skippen. En dan kun je ze fjouwer dik. Griene skippen gaan om die tonnen heen. Kees van der Kooi voorlopig naar voorop. Maar die gaan die oren Henk Rechts en Tony Brundel natuurlijk oerheen. Maar Sibo Siesling komt daar correct net aan te pas. Nou, zo zit het dan al hier in elkaar. Als wij zeggen naar de man die voorop gaan. En dat is Jelle Talsma.
Talsma. Jelle Talsma had geen enkel probleem daarachter. Daarachter komt Walter de Vries. Die komt ik mooi op de ton aan. En dan zeker Heerschop en dan ziet de meter. Nou, zo leidt het veld in elkaar. Dan komt de rest ongeveer. En dan zit Tony Brundle weer op het zandeplakje. Dat is wel aardig, maar hij moet meer naar voren. Want als Kenner Joert nou net kampioen worden, dan wordt het misschien een mooi pas. Of dan wordt Jelle Talsma en dan hebben we een aardige spannende race. En Sassou dat ik blikken waan. Want Tony Brundle komt wel een heul eind. Maar Safir komt er nog ik weer net. Want ja, er zitten al je man voor. Die willen ik wel degelijk wat. En die kennen ik het in Noord. Nou, hele tonnen. En dan op wij onderin. Ziet een meter, doet het ik heel goed. Leidt op het tweede plakje op een gegeven moment. En die liet zien dat er een hele goede, vooroorstaande middenstander is in deze ploeg. En dat is wel aardig om te zien. Hij komt sloepende naar boven. Maar nou show hem wat Jelle Talsma kent. Die kent zo heug naar die tonnen te varen. En dat kennen de oren net. Henk Rechts, die komt hier op 2 skippen aan. En ja, hoe deun ken je erachter los? Dat beziek het eruit. En dan moet hij niet eens draaien, want hij kan ik net terugvaren. Hij kan er net boven komen, want ja, daar komt Tony Brundle weer aan. En dan moet je Shendoy een beetje op lijn lezen. Nou, zo zit dat wat griemt dat wat in elkaar om. Maar echt zet het geen scherden onder dik. Jeroen de Vos, ja, hij zei, ik had het tonnen net rekken. En wij kunnen bewijzen dat dat klopt, want dat is absoluut net zo. En hij kan verder, maar zo griemt het wat bij die ton op. Nou ja, en dan komt de actie van Jeroen de Vos. Die brengt Tony Brundle helemaal naar boven. Ongeveer aan Urk Tagazewest. En toen ben ze weer wat weer omgang. En ja, dan kom je nooit meer in voorin. Zeg maar, ze ziet de meter laken hem steken en Walter de Vries laken hem steken. Want ja, die man komen dan net dichterbij. Het gaat helemaal, de vakkeloerte maakt er zelfs uit. Waarom had Jeroen de Vos dat doet? Het is u net bekend, want hij Tony Brundle bloedheuger lezen. En die krijgt dan aan als ik de guit wel weer. En dan, maar ze zijn een beetje troosteloos bij Tony Brundle. Want op dat moment weten ze eigenlijk wel dat ze Joert net het kampioenschap bereiken zullen. En dat het morgen wat stiller waar wordt, ja, dan weet je maar net hoe het zit. Dit is Walter de Vries op wij naar een prachtig tweede plakje Joert. Geen enkel probleem had die man via de hand. Ze kon Jelle Talsma net aanvallen. Maar dat wie het dan ik. Want de rest die kon ze prima achter zich houden. En de rest ziet nog wel wat. Jelle Talsma komt dan eerst aan de tonnen, let we even zien. Dat wie het verschil met alle oren. Dat wie wel heel groot. Want dan weet je dat er geen lengte in zit. Nou, hier komen de man weer aan de tonnen. Zeker Heerschop komt om het tonnen van Tony Brundle en van Sibo Siesling. Het ziet al hier heel deun bij elkaar, die rest van het verhaal. Walter de Vries rekken er ik wat uit, Jelle Talsma rekken er weer uit. Maar die oren die ziet bleun dicht bij elkaar zitten en daar koer nog van alles barren. Zelfs Tony Brundle koer nog op een tweede plakje te lanen komen. En dat soort kampioenschap dan wel heel spannend, meidje. Maar dan valt de wien wat voort en dan bloedt het eigenlijk een beetje zat het hier nou heen leidt. En dan veroordeelt het net zo volle meer. Henk Recht die beziekt het nog één keer om een plakje naar voren te komen. Dan moet er wel heel deun om die tonnen, dat ken. Maar zie de meter komt er aan en die stroest er zou er heen. Maar ja, dat grote tuig van Henk Recht zal wel baas wezen in de verdere strijd. Want Henk Recht komt op een tweede plakje weer om. En zie de meter moet er te vier omheen om voor te komen. Want ze moeten direct naar beneden. Komt Tony Brundle dan nog een plakje naar voren? Ja, dat komt er ten koste van zeker Heerschop. Geen enkel probleem. Maar verder als een vierde plakje komt er ik net. En meer verschil zit er dus net tussen. Dus hij wordt Joert geen kampioen. Eventueel morgen, ik zei het, maar er zitten 4 punten verschil tussen mij Jelle Talsma. Dus de kent nog het in en oor barren. Er komt zeker Heerschop achteraan, maar die komt net heug genoeg bij de tonnen. En die bloed er voorlopig zit. Nou, dit is dus de man Jelle Talsma. Ja, jongens, liet ja, Joert. Werken af. Ja. Je gaat nergens hoe niet zitten? Nou, het is altijd spannend, bloed altijd spannend, want ja, voor hetzelfde maken ze de meeste slagen en dan komen ze dan weer uit bij. Maar nou ja, we beginnen het op streken. We roeien steeds verder uit, we klokken steeds, dus nee, ik kom best. Je gaat een gouden dij maken, want het kampioenschap wordt morgen pas beslikken. Ja, want we zijn wat dichterbij Tony kom en we zijn wat uitroeien op die traiderplakkers, zeg maar. Ik weet net, Brundle die wordt dan vierde. Ja, er zit 4 punten tussen als het sabluut, maar ik denk dat Henk Rechts een protest aan de kont krijgt, dus kan ik draaien wezen. Draaien 4 punten, het is te dwaan. Ja, als dat juist nou, het is dat dan. Dit ben ik 4 punten, dus het is gewoon te dwaan. We gaan ervoor. En we hebben een leeuw, ik werd hetzelfde waar, dus ja, we doen het best en we maken het beste ervan. Ja, dat weer het commentaar van de binnen, Jelle Talsma. Ja, hier aan tafel onder Walter de Vries. En het waren plak. Wie dat een opluchting? Ja, zeker. Het is super mooi.
Maar alles wat we beleefd hebben deze week, dan kent dat zeker, zeg maar. Dan is dat nou. Wat je hem beleefd hebben, daar zullen we aanstaan wel even over praten. Dat wie dus de 21e oorgast aan tafel Henk Rechts wie het tredde centimeter op een vierde plak. Dan Tom Brundel, de oorkampioenskandidaat, 5 punten. Sikke Heerskop 6, Sibo Siesling, Sander, Kees van der Kooi 8. De Ilkje 2, Jeroen de Vos 9 punten. Dan geven we verder naar onderen. En komen uiteindelijk uit bij de radenroep van Michiel Kalsbeek met 14 punten. Nou, klassement, daar ben we vooral heel benieuwd naar, denk ik. Tom Brundel met 10,8 punten op een eerste plak. Daarachter Jelle Talsma verschil dus inderdaad 4 punten, 14,8. Kees van der Kooi, daar weer 10 punten achter, 24,9. En in die middenmoot is het best spannend, want als je Henk Rechts op een vierde plak met 26, Sikke Heerskop 26,9, centimeter 20, Gela Tarema 32, Michiel Kalsbeek 33 en zo komen we Walter de Vries nog zien op een negende plak met 24 punten. Zo, wat we hier al even zijn. En uiteindelijk komen we dan uit bij Willem Prins. Dat is dan degene die het nou zit. Degradeerde ze maar 54 punten. Nou, dat we in alle cijfers van Joert op Parigi. Ja, Klaas, spannend. We zeggen dus dat Jelle Talsma er behoorlijk uitzielde. Hij lijkt, nou kon het 7 kilometers voor, maar wel een heel eind. Ja, maar wat het riskant zitten, want wat krijgt even net in de reportage kan bij 12 valse starten gaan. En dat is heel dubieus. Die tweede, daar weer de zwarte vlaggen, het shirt die dan in overtreding is, leidt eruit. Alleen dat horen mij meisielen. En hoe vallen we er in overtreding doe op het moment van starten 8. De witte zielerij worden tussen 6. Dan winnen al die 8 al die 8 weer fout. En Saskia het in zeg maar, minder dan 20 seconden voor de start besluiten, dit kan net. Dus, dat is de wedstrijdleider. Wedstrijdleider. Dus ook wat vlagen, uitstelvlagen. En ja, dan winnen ze al weer vrij. En dan kon ze opnieuw beginnen. Maar Jelle, wie de eerste keer en de tweede keer bij de fouten. Dus als je vlug binnen, dan ben ik mis. Maar ik geloof ook dat Tony Brundel 2 keer bij de fouten weer. Henk wie in elk geval bij de tweede keer bij de goeien, dacht ik. Precies. Wat voor Dus daar wees eigenlijk de dupe van die beslissing, of niet? Ja, dat is het. Wat vind je er nou van? Waardeloos. Zwart is zwart, druut is druut. Ja. Maar dan heb ik geen wedstrijd aan, Henk. Nee, maar wie in de onderste van de regio hier dat nou... Wel een Vreens die wie dan nog deed. Nou, als nou de onderste rij van het hele rijtje nou vals zien, dan in de rutlijn. Maar dan ben puur de prominente lui waar het om gaat. En dan denken ze van, nou, dan moet je maar op Nijstad, hè. Nou, nee, Ze ik ben er wisten wel net 8 hier jaar. wat Het ingrepen? Totaal net. ben een wedstrijd van niks aan. Met Henk wat voorop, Walter, ik wint weer. Waar is het al? Was niet goed, was niet goed. Oh, dan hebben we tussen 2 de wedstrijd gaan. Ja, nou, ik gun Walter wel wat. Ik wil dus dat. Maar wat vind je nou van het ingrijpen van de wedstrijdleider? Ja, aan de ene kant kan ik me natuurlijk wel voorstellen, maar aan de andere kant, ja, kijk wat Henk ik zei, zwart is zwart. Ja. En dan moet je er rekening mee houden, dan moet je iets minder fanatiek naar die lijn daar. Ja. En dan gooi je inschatten van nou... Maar ja, Dus dat is Wat- onderdeel wat- van de wat- wedstrijd. Ken ik zeggen van die wedstrijdleider het een goed besluit genomen, want ze bleef de spanning ik vond het heerlijk, want ik kreeg haast een hartstilstand toen ik het zeg. Ik denk, maar weer 3 uren van midden zijn te praten over een wedstrijd tussen 6 van die scheppers. Dat hier gebeuren kan. Ja, want de orenkanshebber is Tom Brundel. Daar hebben we nog beelden van de Zielerij. Zullen we even naar Klaas? Je zult Jelle Tals, maar dit is bij de start, denk ik, bij de Hege Ton, hè? Ja. En daar leidt Talsma al voorop. En wat gebeurt hier? Kees van der Kooi komt er binnen. En dat is uniek. Hij had je zitten en ik heb hem opruit. En ik denk, die man die loopt niet aan het. Dus ik zei, Kerst, er wordt tussen, jong. En nou deed het. Het kon natuurlijk niet. Dus hij bezocht het, maar het kwam kreeg wel goed. En dat vind ik wel heel knap. Vroeger weet je, Ja, dat liep het al. Je heel dikke de week om die we. vroeger was het een puinhoop. Maar nu zoals die meesten bij Saatoek. En die kan zo goed sturen. Dat die komen haast op elkaar en het gaat weer vlak bij elkaar los. En het week met Henk en Gele natuurlijk. Dat klapte. Dat heel raar. Maar nee, tik en fut. Nee. Het wie haast net eens. Nee, we hebben elkaar in de rekker. Net eens, nou, Mr. Nijgen. Ja. En zo gevaarlijk zeggen het eruit. Ja, Nou, die op voordek van die dacht me er wat over zo wil. Nee, ik net. Nee, ja, totaal dat niet. je wat. Weer, hier hebben wij een situatie, even Sjen Henk, Henk Rechts. Dit is de situatie met het dorpje Estermar en de Utentus. Wat gebeurt hier, Henk? En wat er gebeurt, Geel die roept aan, geen draaien. Nou, ik zeg best joh, draai maar, dan kijk mij.
En we draaien gewoon in en we hebben kunnen dragen. En je kwam dan correct geen protest uit? Deze Nee, keer? die geen protest. Misschien, I'm Nee, a je mag corner niet de vlaggen erin, hè? Ja, Dat je moet hebt van elkaar de- aanraken, maar de rest het Nee, gewoon. niet hè. dragen. Nee, hand in het vuur. Oh, nou ja. Nou, zullen we het vuur even Ja. ontstekken? Nee, doe maar net, hè? Maar goed, in los daarvan, hij moet wieken voor zitten, Ja. meter. Ja. Nou, en jij moet wieken voor hem en je Ja. wieken aan de letterkant. Nee, we moeten inzetten. Dus bepaald met we draaien in. Oké. Maar hebben Nou die ja, voor dan de kan je wat dan, hè? verschil toe denken. En Ja. jij hebt geen protest, hij heeft protest, waar Nee, niks nee, ik. protestje dan. Oh, ik En zie hij waar. in zijn neus. Zie waar hier dan? Wij gaan zijn de hele keer, die ziet het betonnen. Nou ja, die man die zei dat het net is, dus hier zijn hier. Nou, En Gele, waar hij die heeft voor mij zijn secretarieschap in de Tweede Stad. Nou, Die vlaggen hangen al. hij Maar- vleert direct mijn vlag om, maar goed, dat... Nee, die hangen al, ja. Oké. Ja, nou, al die vlaggen, wat een toestand eigenlijk. Henk, dus is eigenlijk heel dit van u wat in de situatie van, nou, wel net protestsituaties. Het is Wat is er altijd aan de niks. hand? Wat is er aan de hand? Niks aan de hand. Niks aan de hand. Nee. Wij zien gewoon eens wedstrijd. En we zijn net aan het klaverjassen. We zijn aan het wedstrijd. Is dat te vol? Natuurlijk, wij willen winnen. Walter wil ik winnen. En als je dat net wil, dan moet je tussendoor. Ja. Hoe zit dat als zo die wedstrijd Nou, beslist? nee, Wat voor- ik, zoals juster zielde Henk het hutste. En Jood weer eigenlijk, ik wil heel vlug in het zielen. Eigenlijk had er Jood, ik denk een potentiële kampioen. En hoe kan het dat er nog net 1 of 2 staat? En hij is er zelf een antwoord op. Dat is dan toch te Ja. volledig best. Dan. Ja, natuurlijk, we zijn full. En ik ben soms ik wat ouder remmen worden dan mijn adviseur. Ja. En dat wordt me, daar heb er moeite mee. Denk ik. Omdat je auto remmen. Ja. Maar het is ook van een stukje gunning, hè? Walter en ik hebben goed zielen met elkaar. En in een bepaald moment denk je van, nou, we zitten voorin, meestal van een maar dit is gewoon, een bepaald moment wordt het je gewoon op een of andere manier straf net gunt. Want je bent gevaarlijk, het hele je zielen Maar wel heeft dat het idee dat Nou ja, Horen wij wij. zijn rap. We zielen al een hele tijd met deze ploeg en we doen het goed. En, ja, maar dat is dus ook onderdeel van de street, hè? Dat Tuurlijk. je dus in situaties Ja. komt dat er wat minder in. Nou ja, soms moet je gewoon light zien en conflicten omgaan. Ook is dan wel even conflicten. Want dat is misschien wel het punt, hè? nou, ik ging geen conflict aan. Het is gewoon Nou, een situatie. is een jurykamer op de kaap en zo, dan gaat het Ik conflict net. even in. Dan Nee. kan je omdraaien. Nou, kan die uit voor de radio. Dan winst het Ja, conflict. nee, dat wie bepaald moment dat Geel nogal uit zijn slof scheidt. En dat verhaal, wat Geel juist ook net vertellen, hoe verder ik dat op ingaan. Maar er gebeurt iets en dan word ik met Geel praten en dat wie net, dat voerde net. Nee. Dus dan Maar ik bedoel even, soms moet je het wat diplomaat. Walter begint er maar wat light zien en die zei, nou, doe maar een... Ja, hij had het al weer. Hij had het al weer. Nee, maar is dat of slacht het nergens op? Of denk je dat misschien dat je ik nog een beetje diplomaat worden moet om... Ja, dat alles moet je leren. Hè? Ja, ja. Nou, Maar dat ik is vind dan misschien wel- de training die zo Ik dit vind seizoen wel, dan was. Diplomatenopleiding. Ik vind wel dat hij geweldig zielt. En dat mag ik wel in vaststellen. Dus Ja. hij doet het, en het is op troontje vaak, maar het is prachtig om dat wedstrijd te zien. Dat- Dat wil ik zeggen. Dat compliment mag ik wel eens een keer Dat aan. fanatiek, Heel ja. goed. Ik ben Hey. puur een aanvaller, Ja. dat is het. Ja, oké. Hey, de scootje van de DAI is de goede verwachting. En dan hebben ik altijd het bemanningslid van de DAI. Hij stelt hem zelf even voor. Ik ben Sjoerd Seffinger en ik ben de eren en eigen van Walter de Vries, onboord van de Goede Verwachting. Ik ben de stiefhuid van Walter, ik ben met hem trouwd. Beide zijn we gek van het scootjesiel. Ik ga eerder bij een oor opzetten bij Henk de Vries uit Koudenboy. En nou, Walter wil helemaal gek van scootjesiel en via internet, want dat kwam er toen in. Hij op internet zei, nou hij zei, ik heb een leuk scootjesiel op internet. Heeft ik zin om uit te gaan naar een bos. Oh, en toen kwamen we daar en we vonden dat een pracht van een scootje, mooi breed, mooi lang. Nou, en was filosofeerd nog. En toen hebben we hem gekocht. En met zijn vrouw nu naar bos waar heel varen erbij, want er stiet een hele mooie roe op, weer echt een vakantieding. En mooie grote badkamer en centrale verwarming. Nou, dan worden daar die kant naar Lemmer. Nou, de jongens zijn op vakantie, maar we zijn correct een kwartier te betijd. Dus ze hebben een prachtig mooie spandoeken hier ze daar deel hangen. En na een kwartier staan de snijbranders erin. En dan hebben we eigenlijk alles vernield wat er te vernielen weer van het mooie schip. En toen gingen we op de eerste kano. Dan ben je bezig met totale kapitaalvernietiging dus. Helemaal kapitaalvernietiging. Ja, zo'n Jim en hartstikke gek. Maar fijn om daar eens
gekker mooi binnen. Dus toen hebben we met z'n allen weer opgebouwd. Komt-ie, boven het schip. Nou, dat past al je krek, Walter. Daarom het helmhout erop. Hey, wat een mooi verhaal, hè? Dat scootje, dat wie dus een prachtig wenskip. En dat je met het rode weer uitbeukt, zeg maar. Ja, dat die echt binnen in no time weer heel wat mensen die elkaar aan de takels en maar snijbranders aan de gang weer om zo gauw mogelijk wat een mooitje wat we er ook van maken hebben. Ja, want er zit een mooie badkamer in. Ja, zit alles in het bad heb ik geloof ik nog. Okay. Het zit nog ergens van, misschien kan je ergens dan in de tuin of zo. Maar dit bewaren in ieder geval. Ja. Ja. Hey, en Jim had er toen een mooie merst opzetten. Ja. En daar gebeurde van de week wat mij. Ja, dat die, Vertel eens even, neem eens even waarom naar dat moment. nou ja, je ziet er, ik zie al jaren, maar dit skip, nou, met deze mensen zoals hier geloof ik, of 4 Ja. hier. En wij hier helemaal net, ik ben nooit erg bang geweest. En een keer even kreken en een keer uit alles in het water, ja. En maar als je maar tellen, als de meesten er maar binnen, dan denk ik, god. Hè, mijn maning, daar moet niks meer wijzen. Die meest dat is in mijn houden, dat ik nou de kagel in. Ik bedoel, dat is Ja. belangrijk. Maar die bemanning, die moet al een beetje heel ver van kant te kant komen. En, Ja, want als we kregen die beelden, ik zeg, en, nou ja, het is gewoon ongelooflijk dat er gewoon helemaal geen verwoen bij van nee, binnen. het is best geen. Ja, Zo, dat komt ook omdat het aardig waaide. Zo, het zeil, zeg maar, die houdt de meest voor bij de boord. Hij knalt wel heel goed van de boord af. ja. Maar dat is Ja, een dan vertraging. zeg ik zeg dat. En ik zeg, een trier heel naar boven het zeil in de vleen. klopt, ja. En er zit een ding aan. Ja, dat Ja, is maar- een vertraging meer dat. Maar dan heeft een verstaging en dan zit er zo'n spanner aan. En Juist, wie die ja. spanner, wie die knapt. Ja, onder de spanner rekenen, ja. En dan zit er 6 ton aan trekkracht op. Wat Er is zit heel wat op, ja. Nee, ik is al stom, maar ik weet, zomaar die wien bent vlagerig natuurlijk, dat is gigantisch. Maar wat De nette normale mitten. trekkracht heeft u daarom die meest Nou, we sterk? hebben ongeveer een ton voorspanning. Dat heet, ik denk dat de meeste scootjes dat ongeveer hebben. Maar het zijn Op 20 enorme kilo. krachten dus. Dat En is enorme dan- kracht. En vooral Ja. dat Wat het, een kilo. en als het dan ik naar het waait en vlagerig is, en dan die slepen maar in, dan komt dat natuurlijk maar zo'n groot skip. En maar een tonnenwaagje en dat skip weegt. Zingenswere man hing je dan Ja. om die meest om rug te houden. Ja. Nou, eigenlijk is dat Ja. het. Hij zo zoals mij maken, Henk? Maar mes, Nee. stikken in de hersen, dat, Ja, wel 2 keer een mes vernield. dat wel. Ja, maar net wat er gebeurde. Nee. Nee, want je ziet heel nu wat Chen. Mensen denken van, nou, hij giet om. Nee, hij giet net om. Iedereen zit er nog op. Ja. Heel Ja, nu. klopt. Ja, dat Ja. is maar vooral, want bij hen een hartstikke sneu weer. Dat is de wandjes op sleet is natuurlijk uw dag. Ja. Want het is een stuurswetter en we hebben dan alle sponsors en iedereen die dus op wat voor manier dan ik helpt. Die is Nou, die op. wisten ook waar het Je geld bij komt direct jou. uit de boezen, ja. Ja, zeker. Ik had er nog meer binnen en ik welkom natuurlijk. Maar, nee, maar, Je kan net een beter plak uitvinden om dit te doen. nee, maar zij direct te klapen dat we in ieder geval direct nou ja, het vervoer eigenlijk komt van een andere meester, weet ik veel wat. Dat is, Ja, want Dat is dat super. dat weer ongelooflijk. Hè? Binnen no time Ja, niet al je weer regelen. ja. Hij kwam op een jiplader en toen moest je Ja. natuurlijk als een gek ontwerp. Ja, we zijn aan het lasje geweest en van alles. Maar hoe die Roosgeur is net met dat skip te varen dan? Of hoe je dat Nee, dan? zo die zielt nog in de A-klasse. Ja. Ik heb vanmorgen alleen maar met hem praten, want het is natuurlijk geweldig als ook zo'n mensen die meest beschikbaar stellen, want dat is natuurlijk onzienlijk hier gebeurd geweest. Maar, Ja, maar ik- we zijn nog, hè, van, iedereen is bezig om het materiaal er perfect op te krijgen. Ja. Nou, en dan moest de witte lang op oefenen. Natuurlijk, ja. Toen is het nou gewoon een verbouwde geek op zijn, eigenlijk. Hebben we heel jet. Ja, dat- en het zielt Laat geweldig. het al nog iets van vanzelf, het al gezet. Nou, nee. Dat wist ik helemaal net. Maar, nee, maar dit, heel simpel. Hij hier een Twitter, ik ken zelf net, ik ben net zo thuis mooi, maar er wordt een heleboel twitteren. En hij hier direct al zei van, ik heb wel een beschikbaar. En dan kiest maar naar bij het skip uit en dan mist maar op als er wat maar kerst. Ja. Geweldig. Ja. Maar dat is dan net te begrijpen. Meestal doen het soms 2 uur om een skipgoed uit te tremmen. Dat is voor een goed zin dit en zo en zo. Ja. En verdorie de 16 uur meest op een doordeis vast mij van zo wat voor kampioen. Het is een haast een zegen dat het ding knapt is. Daar is nog niet mensen bij. Dat is nou gewoon mij. Ja, dat is hartstikke mooi. Maar hoe kan dat nou, dat je dat samen erbij hebt? Wij hebben wel heel veel een knutsel geweest. Ik direct proberen de meest terug op de. En voor de rest is het gewoon een mazzel. Nee, dat Wij- is net wij- mazzel. wij hebben gewoon Nee, in een 40 Staveren jaar liet mij verstaring. hem helemaal niks. En toen zei ze, dan hebben we knutselen en Ja. ziekje. Ja. En nou in een zeilstoel als het water. Dat kan het mazzel. Nee, Dat maar we is wat hebben oors. heel wat het zuil dingen. Hè. We hebben het volle met uitstrapt. We hebben wat de gretig maar strappen, zeg maar. Ja. In hielpen hier met de straak. Maar in staven hier weer meer wien. En toen hebben we hier wat instrapt.
Maar die wien die donderdag vet. En dan train je hem zo. En dan moet je onder de wedstrijd nog uitvinden. Nee, maar we wisten wel dat we uitstrappen moeten. We hebben wel uitstrappen, maar die nog meer met. En we laten nog meer in. En dan viel het gewoon als toen staak is dat er meer power had. En dan rond de krek. Ik heb het net leeuwen dat zo geweldig verschil maakt. Die vrouw die ben de discussie is een vrouw, maar die ben hartstikke moeilijk om op goede plek te krijgen, zeg maar. Maar ik ga graag willen. Stel ik dit dan maar niks, hoe zei ze verder? Zinnig, dat is het. En maar is dat dan verzekerd dat dat soms gebeurt? Ja, we hebben extra verzekeren, want ik krijg al een verhaal. Het is een hele speciale meest. Als we wat doorgaan, dan proberen we het beste te krijgen. En dat probeert Henk. We hebben een meest, maar dan ben 2 meest niet in elkaar. Dan kijk ik wat Tony Brunel, had ik zo'n meest. En de Sibo had ik een meest. Dat is een zware, een lichtere houtsoort. Laminaat? Nee, dat is de kern is van een lichtere houtsoort. Oké. Red Cedar. Dat is Red Cedar, ja. Nou. En aan de buitenkant denk ik gewoon van Oregon om sterk te houden. En dat, ja, dan had de verstaging steken giet. Maar hij wie net sterker nog. Dus nee, want de verstaging steken giet, dan maakt het niks uit wat van mij. Precies, dan houdt alles alles giet kapot. We hebben vers al zitten, John Erwin Nijhoff. We hebben de krek al een grapje oor, want hij zongt te noemen dat je het must be love, maar de maakt van must be love. Dankjewel. Nieuwe single. Our life is not a one-man show. There must be love, all for free. There must be love for you and me. There must be love, not only for today. Must be love, hey. Must be love. It must be love. Oh, it must be love. Love, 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 da da bow, da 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 da, love, love, must be love. Love, love, love. Oh, it must be love. It must be love. You leave. We're gonna cry out love. We're gonna shout out love. Yeah, we're gonna shout out love. Oh, it must be love. It must be love. Hey. Nou, dat weer alvast even een super hè, dat weer alvast het feestje op Alemmer is hier gewoon al begonnen, of net? Natuurlijk, zeker weten. We komen haast nog even te praten over de kanshebbers, maar dan vreeg ik me jou Henk, ken ik een cursus van hoe kan Henk kampioen worden? Want het wordt altijd weer neemt als een van de kampioenskandidaten, maar dan wordt het hem krijg net. Hoe kan dat? Ja, maar kijk, we zijn gretig. Ja. En we willen het snel van A naar B. En soms moet je denken van, nou, is een jou voor je, dan pakken we eerst 2. En let op de rondje nog een keer 2. Ja, net in één keer voor jou. Ik word een half jou in één keer pakken. En maar ja, dat zit in je. Ja. Ja, ik ben een aanvaller. Ik ben geen verdediger. Wie is als Riederik een sprinter? Zit er misschien dit toch in? Driembatsen. Driembatsen, ja. Ja. Nou ja, Het is nou ik zei dat geleidelijk ons
Chris dat skip, ik hield die beter natuurlijk in de positie dat zij nou kijk maar verschillende soorten waar ik goed mee dan. Ja, Want elke wie je het week. vrij ligt waar, ik vind het ook wel opvallend hoe goed hij je het zielen, hè, mij. Ja. Dan denk je toch, je moet eigenlijk wat meer winnen, maar niettemin, je bent er hartstikke mooi bij. En het jelle voorop leidt, dan denk je net dat James aan een tweede plak dat Scarlett ten koste van zitten. Ja. Dus daar zit ik wat in. Heeft ik wat verloren in die bemanning? Nee, we zijn al jaren bij elkaar. Ja. Ja. Dus wat dat Ja. betreft helemaal niks. Nou ja, en een van de dingen om kampioen te worden, de mers moet net bereiken, want dat helpt dan net. Nee, dat helpt zeker niet. Nee. Maar goed, je bent wel nog wel uit het degradage Ja, dat is wel heel... gevaar. ja, En dat moet ook een opluchting werden. dat is zeker een opluchting, ja. Want je wilt toch wel Maidwan blijven, Maar dat wel zeker. mooi dan Blue. En vooral als je... ik denk dat wij vinden zelf ook dat wij er zeker sowieso in de A jaren. Dus, Ja, die bemanning, Jerkje zei, dan moet ze maar zijn betiet in de B. Hey, Klaas, morgen dus de finale, de grote finale, spannend. Tom Brundel en Jelle Talsma, wat is die verwachting? Nou ja, als je Jelle met 5 plakken voor Tom Blue of Tom met 5, dan wordt hij eerste en ons met de 5 tussen zitten. Ja, en daar kan ik nog wijzen met jou ertussen dat ze hetzelfde aantal punten Ja, ken ik nog. Dan weet ik net hoe het aan geldt. Weet je hem dat? Is dat de laatste wedstrijd dat er lag? Ik geloof het al, hè? Nou ja, bij hem opzicht je dan het kan nou in theorie dat ze beide gelijk eindigen. Ja. Dat is tweede en zesde. En ze hebben allebei de 2 keer won. Aantal punten. Ja. Maar ja, als ik nog heel eerlijk ben, dan Ton het je het heel sportief zielt. En die heeft er toch ik wel 2 keer wat uitzielt. Eén keer mij Jeroen de Vos daarvoor bij die Ton en mij Kees van der Kooi. Daar had hij man last van. En toen Jeroen hem nou weer geweldig oploofje en dan toch weer dat plakhelly, dan ben je een hele goede zieler. En ik vind Ton ook, door de bank genomen, had hij van mij de grootste kansen. Ja. Eigenlijk zag ik hem nou Hoe zeg je hem dat? zeggen. Heb je hem er een verwachting op loslitten? Waar we de kampioen? Ik denk wel dat Tony kampioen wordt. Ja? Maar dat denk ik een beetje van... als die wien van Joert bloed. Hij wil heel erg skifterig, maar er in ieder geval wel wien. Als het heel licht wordt, Ja. dan wordt de factor... wordt het verschil moeilijker. Nou, we zijn ook voor hartstikke benieuwd en het is nog spannend. Dat is ik maar mooi, toch? Nou, en het is geweldig dat Jelle het sportief zag hoe het doet. En Ja. dat die jongen er zo uitrennen, daar wil je bang van. Hij zegt, hoe onvoorstelbaar heurt dat die. Maar ik denk dat er stiekem met motorkeven nergens onder net. Want anders kan je het je haast dan net bedenken. Ja, nou ja, dat zo, dat liep me net, hè? Nee, Nee, de motor in Denk zijn ik zaal. niet. Nee, grapje. Hey, morgen wordt weer een tropische dag op Belemmer. 30 graden, lekker. Drinken. Goed drinken. Al je, de wien. Wetter. Ja, de wien die komt uit het zuiden en is matig op zijn meerskreft fjouwer. Nou, Alsjeblieft. daar moet je met waan. Prachtige dag. Ja, toch mooi dag, Prachtige mooie zieldag. dag, En ja. er komt nog iets vanaf de tribune in de richting van Walter. Ja. En dat is iets speciaals. Maar Klaas, we kennen er eigenlijk niet omheen. Hè? Het is toch een van de laatste dagen als radioverslagjouwer. Ja. Is dit te lezen? Ja, dit... Ik wil even wat groter, maar we maar je maar aanbieden. Iets zeggen, Sippy en Klaas, tierentank van je hem inzet van Sleert. Goed gesleerd. Wat ik Maar- prachtig maken. Nou, Geweldig. Seppi en ik hebben een heel iets boordje en dan wordt dit dus grootzeilen. Ja, Ja, En we hebben al een splinter van mest. Dus het begint eraan. eigen museum mooi. Nou, keer prachtig. naast, Hartstikke bedankt. Dit Ja, weer maar het het Goedje Museum. Ja, Scootje Museum. Dit weer het Bij de Scootje Journaal Splinter. van Joet en morgen ben we er weer, hè? Bedankt. Morgen.